Are you a sushi fan? Origami Sushi Bar. Origami Sushi Bar is a restaurant at the Boulevard of Sea Aquarium Beach. You can enjoy your lunch or dinner at our terrace with beautiful sea views. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Visit the Origami at Mambo Beach Boulevard to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Er zijn vandaag op Curaçao 8 nieuwe coronagevallen geregistreerd en daarmee is het aantal actieve gevallen op 107 gekomen. In totaal 4 personen zijn uit het buitenland gekomen. 1 persoon kan gelinkt worden aan een bestaand geval en van 3 personen is de besmettingsbron onbekend. Er zijn ook 3 personen genezen verklaard en 1 nieuwe coronapatiënt is opgenomen in het ziekenhuis. In totaal liggen er nu 2 mensen met corona in het CMC. Onderwijsvakbond Doen is het niet eens met de beslissing van de overheid. Die maakte gisteren bekend dat per 21 september er geen les mag worden gegeven aan klassen groter dan 25 leerlingen. Het gaat dan wel om klassen van groep 8 en hoger. Volgens Mabea Philippa van Doen is er niet overleg met de onderwijsvakbonden en dat is een duidelijk gebrek aan respect van de overheid richting die bonden. Ze hoopt deze week zo snel mogelijk met het ministerie van Onderwijs te kunnen overleggen. Op Curaçao mogen Truckipangs vanaf deze week om 5 uur 's middags open en niet pas om 9 uur. Dat heeft te maken met de invoering van de toque de queda, omdat alle winkels om 10 uur moeten sluiten. Maar de restauranteigenaren op Curaçao zijn het er niet mee eens. Ze noemen het oneerlijke concurrentie voor hun sector en willen dat de maatregel wordt teruggedraaid. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Vanaf deze week wordt er een avondklok ingesteld op Curaçao vanaf 11 uur 's avonds tot 5 uur 's ochtends. Dat heeft gisteren minister-president Eugène Ruggenaat bekendgemaakt. Epidemioloog Issy Gerstenbloed legde uit dat we niet anders kunnen. We moeten goed voorbereid zijn, want we weten niet of er nu heel veel mensen besmet zijn waar we geen weet van hebben. Als dan over 2 weken blijkt dat er opeens een grote toename is, zijn we te laat. Vandaar dat er nu maatregelen moeten worden genomen, aldus Gerstenbloed. Een Curaçaose verpleger van 32 jaar is gisteren per air ambulance van Sint Maarten naar Curaçao gevlogen. De man is werkzaam bij het Curaçao Medical Center en was naar Sint Maarten uitgezonden om te helpen op de intensive care afdeling aldaar. Hij werd echter zelf ziek. Zijn toestand verslechterde snel en uiteindelijk is besloten om de man per ambulancevliegtuig terug te sturen. De politie heeft gisteren in de Calle Espinela een echtpaar aangehouden. Ze worden verdacht van het plegen van een gewapende overval op 21 augustus in de wijk Muizenberg. Het gaat om een man van 33 en een vrouw van 25 jaar. In het huis werd een wapen aangetroffen en zijn er verschillende spullen in beslag genomen. Op de University of Curaçao is onlangs de nieuwe opleiding International Hospitality and Tourism Management begonnen. Het is voor leerlingen die zich verder willen verdiepen in het toerisme. Een van de docenten is Dino Daal van het Curaçaose Toerismebureau. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.